Staatssecretaris van Cultuur en Media, Gunay Oesloe, bracht een werkbezoek aan RTV NOF en Omroep Friesland. En daarbij had ze al je indrukken op dien. Dat het een organisatie is waarbij iedereen eigenlijk enorm betrokken is. En inderdaad deze ruimte ook al, dat het transparant is en dat je ook de buurt erbij haalt. Dat die kunnen zien wat hier gebeurt, de toegankelijkheid, dat je zo naar binnen kunt lopen. De verhalen die worden verteld van in hoeverre, hoe snel men contact opneemt met de journalisten. En dat de journalisten eigenlijk ook meteen naar de plek kunnen gaan. Dat het heel dichtbij is en daardoor ook wel heel erg belangrijk is. Dat is eigenlijk mijn eerste indruk. En enthousiaste mensen. Dat is meteen wat me opviel. De gearwerking tussen RTV NOF, Omroep Friesland en de NOS vindt ze een voorbeeld voor de rest van Nederland. Die gelaagdheid is ontzettend belangrijk. Dat je van elkaar leert, dat je met elkaar deelt. En dat je eigenlijk daardoor ook lokaal nieuws landelijk ook krijgt. En het belang daarvan, dat is natuurlijk heel belangrijk. Maar de samenwerking met onderling hier is natuurlijk ook ongelooflijk belangrijk. Want je moet alles met elkaar doen. En ik heb ook begrepen dat geleerd vandaag dat eigenlijk jij en je collega's van A tot Z een programma maken, een nieuws maken. Zowel interviews doen, van de redactie tot interview, tot monteren, tot uitzenden. Dus het hele traject wordt eigenlijk gedaan door mensen zelf. En dat is natuurlijk wel heel bijzonder, maar ook heel erg inspirerend lijkt me voor andere journalisten die op andere gebieden zijn. Of landelijk lijkt me dat ook heel inspirerend. Oesloe wil zich de komende tijd inzetten voor de lokale journalistiek, omdat ze de rol daarvan in de Mierske belangrijk vindt. Het heeft ook een hele belangrijke controlerende taak. Hè? Het heeft een controlerende taak met betrekking tot democratie, met overheden. En het is een hele belangrijke bron voor de rest van Nederland. Dus in die zin is het heel belangrijk en moet het ook sterk en professioneel worden. En in de komende tijd gaan we daaraan werken. Wat een ingewikkeld proces, een complex proces gaat worden. Maar heel belangrijk dat lokale omroep sterker wordt, professioneler wordt. Dat het onafhankelijk en sterk is. Dat is de toekomst, dat is mijn doel voor de komende tijd. En dat heeft te maken met de overheveling van een gemeentefonds naar de rijksbegroting. Maar het heeft ook te maken met nog andere middelen, oplossingen die ik samen met verschillende partijen die betrokken zijn bij die overheveling en die ontwikkeling moet bespreken en moet ontwikkelen de komende tijd.